Tom van Riemschoot, is de trainer van Lommel even uitbundig als zijn spelers in de kleedkamer? Ja, goed. Ik denk, je werkt er eigenlijk een jaar voor, hè, voor de jaren eerste amateurklasse. En goed, ja, dan ziet je de enthousiasme in die eerste wedstrijd. En dan krijg je eigenlijk een heel moeilijke, heel gesloten wedstrijd. En als je dat op deze manier, vooral qua mentaliteit, naar je toe kunt trekken, ja, dan zie je dat het toch qua groep al zeer goed zit, vrij vroeg in het seizoen. En dat zal toch de basis zijn om verder te werken. Ik denk, die eerste wedstrijd kun je fysiek nog niet top zijn. Ik denk dat we de tweede helft was een beetje pompen of verzuipen. Maar dan hebben we toch als blok, als groep gereageerd en blijven lopen voor elkaar. De uitbundigheid van de spelers, was die even groot als toen jullie net geen kampioen werden? Want toen was er ook al een feestje. Ja, goed. Wij beseffen dat we van die momenten moeten genieten. Hè. Dus wij weten 2 jaar terug dat het niet zo evident is om zomaar een 3-punter over de streep te trekken. Dus van elk moment moet je genieten. Dus als het goed gaat, moet je dat doen. En als het minder gaat, moet je dat ook proberen op te vangen. Voor aanvang van de wedstrijd zei je, ja, het is een beetje een examen. Fijn hè, als je dan slaagt. Ja, goed, ik denk dat vooral de realiteit van 1B vandaag tevoorschijn is gekomen. Hè. Dus heel gesloten wedstrijd, heel snelle fase die het verschil maken. En voor de rest is het vooral knokken geblazen. Ik denk dat we wel, zeker de eerste 20, 50 minuten onder de indruk waren. Dat we redelijk onzuiver waren. Ik denk als we daar links rechts toch wel meer voor de juiste keuze gaan, voor een iets zuiverdere passing, dat we misschien wel aan kansen komen. Want eigenlijk, als je de wedstrijd bekijkt, veel uitgespeelde kansen hebben we helemaal niet gekregen. Maar daar tegenover staat die vechtlust die we hebben getoond. En ik zeg het van daaruit, het niveau van het spel zal daarin nog wel verbeteren. Maar dit is de basis. Was het een beetje bewust dat jullie achteruit kropen in de tweede helft om de voorsprong te verdedigen? Of konden jullie niet anders? Ja, ik denk dat helemaal niet bewust was. Hè. Dus ze duwden ons naar achter. Hè. Dus oké, 1-0 achter. En beide backs begonnen te komen. Vooral ook vanuit het centrum kwam er heel veel infiltratie tussen onze linies. En daar hadden we wel lastig mee. Dus ik denk zeker dat het helemaal niet bewust was. Dus goed, die ballen die gerepareerd, verloren we net iets te veel. Tweede bal in het middenveld wonnen we dan niet meer. Oké, we proberen te corrigeren. Maar dan nog was het gewoon blokvormen en goed proberen eruit te geraken. Dat lukte net niet goed genoeg, behalve in het laatste kwartier. Toen konden jullie de ruimte wel een beetje benutten en kwamen jullie nog aan een paar kansen op de tegenaanval. Ja, goed, ja, dat weet je. Ik vond dat ze net na de rust al vol gas aan het geven waren. Oké, weet je, dat er geen 45 minuten meer kan, tweede helft. En dat er op een bepaald moment ontstaan dan die ruimtes. Ik denk dat er al veel jongens op het einde zonder zuurstof zaten. En dat het nog wel lastig was om die ruimtes te verbruggen. Maar ik denk onze invallers ook wel voor extra zuurstof hebben gebracht. En dat die het ook wel goed hebben gedaan. Lommel mag de competitie beginnen met 2 thuiswedstrijden. De volgende is tegen Tubeke. Misschien wel de meest haalbare opdracht? Maar goed, haalbaar, dat weet je ook niet op voorhand. Hè? Dus dit weekend gaan we Tubeke wel eens aan het werk zien. Maar ook daar hebben wij bijzonder weinig info van. Dus dat is ook heel moeilijk in te schatten. Maar goed, ik denk dat we best eerst hier even van genieten. En dan eens bekijken hoe dat Tubeke ineen zit. Maar toch weer gaan voor de 3 punten. Stellen dat dat lukt, met 6-6 de competitie starten, dat zou een serieuze opsteker zijn. Hè? Dan zijn jullie ook voor een tijdje gerust. Zo. Ik denk dat we nu nog niet moeten gaan rekenen. Hè? Dus goed, even kijken of hoe iedereen recupereert van deze wedstrijd. Het is toch wel een zware wedstrijd geweest. En dan moeten we gewoon bekijken wat de mogelijkheden zijn tegen Tubeke of waar de ruimtes liggen en zo. En daar naartoe werken volgende week.